Goeie, dit is het Oerljournaal. Joert wat langere, want het is ik de laatste. En toch een soort van oorslag van wat wij hier al eens jongen hebben deze week op dit festival. We beginnen dit journaal met een riedende act van 2 vrouwen op een tandem die het verhalen samelen. Wij zijn de teksttandem van de Kat van de Buren. Ja. En wij zijn op zoek naar bijzondere verhalen. Nou ja, iets grappigs of iets ontroerends. Iets wat je leven heel erg heeft veranderd. Ja, hetgene wat mijn leven het meest heeft veranderd is de geboorte van mijn kinderen natuurlijk. Ja, dat is bij iedereen. Met name het eerste kind. Ja. Jiske Gunkel en Maaike Bergstra vormen de Kat van de Buren. Jiske die de jeugdtheaterschool in Ljouwert en krijgt als Maaike volgens ik een dramaopleiding. Maaike die de verhalen achterop optekent die ik nog de Skruwerschool in Utrecht. Maar de teksttandem hoop je ze een echte festivalhit in handen te hebben. Je heet Marion. Ik heet Marion. Oké, nou ik heet Els en achterop zit Marijke. Hallo. Dag Marijke. Ja, ik ben de secretaresse, dus ik typ alles uit. Ik zit achterop en de directrice zit voorop. U voelde u een beetje op een rots... We werden gedeprimeerd ervan. Op een ijsrots afgaan. Ja, op een ijsrots of in een concentratiekamp, want daar speelde die muziek ook heel veel. Oké. Ik ga nu uw verhaal printen. En dan krijgt u het verhaal van iemand anders er voor een ruil voor terug. Oh, dat vind ik leuk. Als je hem wil lezen, dan kan je morgen naar de Staatsschuur komen, want dan hangen we alle verhalen op die we vandaag hebben opgedaan. Wij gingen nadenken over wat ons nou altijd triggert tijdens dit soort festivals. Wat wij nou het allerleukste vinden. En dat zijn eigenlijk de ontmoetingen met onbekende mensen. Dat die eigenlijk altijd het meest bijblijven. Even echt contact met iemand die je daarvoor helemaal niet kende. Dat geeft een soort extra gevoel, extra beleving van het festival. En toen dachten we, hoe kunnen we nou mensen met elkaar in contact brengen zonder ze echt bij elkaar te zetten. Emma, 62 jaar. 3 weken geleden werd ik via schoolbank benaderd door een vriendje met wie ik heel erg gezoend heb toen ik 17 was. Carolien, 54. Ik kan vertellen over mijn moeder die 2 keer een tweeling heeft gekregen binnen 1,5 jaar tijd. Mensen die ik het vertel beginnen een beetje stroef te kijken. Maar mijn 2 zoons zeggen, ga ervoor. Net in het officiële programma van Oerl opnamen we wel heel druk bezocht is het Paardenmuseum. 3 vrouwen werken 3 hier met haar een absurdistisch museum naar een climax. En dit is het resultaat. Ja, die moet er even op. De Big Street Boys. Vreselijk wat lachen. Heb je die gezien? Roos van Tonningen. Roos van Tonningen. Ja, maar dit is precies al de derde keer. Dat is mede. My First Little Kruiper Pony is een amfibie. Dat betekent, mensen, dat hij eieren legde. En waar legde hij die eieren? Natuurlijk in het water. Ik wil graag de volgende schakel in de evolutie aan u laten zien. En dat is de Apatosaurus. De Apatosaurus was het grootst levende landdier aller tijden. In werkelijkheid was de Apatosaurus in volwassen situatie ongeveer 6 tot 8 meter hoog. Wat u gaat zien, dat maakt deel uit van het UNESCO Werelderfgoed. Ik nodig u uit om te kijken naar het Pony Terracotta Leger. En u ziet ook dat inderdaad My Little Ponies zich door de eeuwen heen in allerlei religies voorgedaan hebben. Wat u hier ziet is een Chinese Boeddha met een pony-offerande. En hier ziet u de Shiva met haar verzorgpony. Van Poamet hebben we helaas geen afbeelding. Ik neem aan dat u wel begrijpt wat daar de reden van is.
Wij willen ook graag het oerel halen zonder dat we in kogelvrije vesten moeten lopen. Goed, ik neem u mee naar de Jehovah-getuigen. Jehovah-getuigen hebben overal hun hoefjes ook tussen de deur, zoals u weet. En dit is weer een hele bijzondere collectie. Dit hebben wij in bruikleen van het Paleis van Versailles. Hier zien we Louis XIV. We hebben het hier over ponies in de pruikentijd. Zoals u ziet is dit een heel barok stuk met een bijzonder haardracht. En dat ziet u daarachter op dat kunstige schilderijtje weer terugkomen. De onrin van Master en Margarita, het stuk dat theater dit hier op Oerol brengt, wie dreig. Het moet dan ik haast wel een lieds wonder hieten dat het haar slagen is om deze monsterproductie op het hier kleer te krijgen. Schoenen, schoenen, mooie schoenen, jurken, rokken, vloezen, stoffen, tassen, panties, kousen, hoeden. Wie maakt me los? Mooie spullen, crèmes, parfum, pak van alles, mooie spullen, crèmes, parfum. Wie maakt me los? Het is Master en Margarita is een stuk baseren op een boek van de Russische schroever Bulgakov. En inderdaad, het is een lieds wonder dat dit stuk naar de decorbrand toch nog op Oerol stiet. Maar er weer nog een lietswonder. Namelijk dat actrice Nienke Heeg Kwartlien een zoene zoon op een vrouw had zetten. Maar dat had haar net zin om mee te spelen. Ja, ik ried het net echt om de oren met me, maar het is wel heel... ik doe het zelf heel graag. Ik vond het echt zo'n kozen maar de kift mooi te spelen. Een muziektheaterproductie. En het wie een gok en ik van tevoren zei, als het fysiek net slaget, dan houdt het op. Ik heb geluk gehad dat ik een hele goede bevalling had en dat het mijn Boris heel goed gaat. En dat is met mooi woer en dat we hier in een huisje zitten. Eigenlijk alles zit ontzettend mooi. vrij, ruk me los. Ik scheur de kleren van mijn lijf. Ik vlieg boven Moskou. Ik ruk me los om jou. We zien elkaar om middernacht. Om middernacht met volle maan. Ik ben niet gewend alleen te zijn. Ik moet leren leven of dood. Het theater had deze keer de gearworking zocht met de fanfare punkband De Kift. Dat levert een verrassende combinatie op, maar ook een orenwerkwijze voor beide partijen. Ja, best wel soms bezig met hele precieze afspraken. Als die één keer heeft hij binnen weer alle vrijheid en wist hoopst ik punk. Nee, hij is echt geklopt. Ja. Een bandje die wil rocken en die wil rachen en van nou kom op en we hebben hem nou gaan. En theater is daarin heb ik het idee soms wat trager. Wij moeten nog een keer er doorheen en nog een keer oud praten en wie die nou precies werd dat. Dus dat veelt een skofke als beperking, zeker voor een punkband. Kijk me aan. De moed van de man met de diepe inhammen kunnen houden op het moment dat hij zijn schoonzus verkrachtte. Ik doe niet best. Koningin. Ik sliet jou in mijn het brede verkrijfter. Mij al jouw frustraties en wanhoop. Tamara Skoppert speelt Margarita, die haar leven zo saai vindt dat ze een pact sluit met de duivel. Margarita kerst als hillig sjen, maar kerst ik als duivel sjen. Ze zei ik over haarzelf van al dat verdriet waard ik een heks. Daarin zit voor mij het duivelse wat elke nier in hem had. En dat vind ik mooi aan dit verhaal. Dat het goeie en het slechte zo vreselijk dicht bij elkaar zitten in een persoon. En van een week is Karel en Erik een paar andere wiefjes op het terrein om. Heel fijn.
Wat? Is dat alles? Liekens alle jaren is er dit hier weer het Oerol Atelier. Dit keer met 12 theatermakers uit Vlaanderen en Nederland. Het Oerol Atelier dat is een soort van werkplaats waarin het jonge theatermakers onder begeleiding van een coach werken aan de ontwikkeling van locatietheater. Ze jou het publiek een indruk van de voorstellingen die ze takkend hier hopen te spelen op Oerol. In december heb ik een week een locatietheatermaak-workshop gevolgd. Dus een workshop locatietheater. En toen kreeg Atelier Oerol geen subsidie meer. En toen wilden ze toch heel graag iets doen. Dus toen hebben ze aan de 12 makers gevraagd die daaraan meededen: willen jullie een kort onderzoek doen? Als een soort van opmaat. Ja. En als er volgend jaar dan wel geld is, dan kunnen we dat verder gaan uitwerken. Dus dit is een no-budget product? Ja. En wat is het idee hierachter? Het idee hierachter? Nou ja, we wilden heel graag onderzoeken. We vinden het zo fascinerend dat de mens zo ongelooflijk nietig is in het hele universum. En tegelijkertijd zo ongelooflijk overmoedig. Alleen we veranderen het nog elke keer. Dus elke keer als je komt kijken is het weer anders. Omdat we nog zo aan het zoeken zijn eigenlijk. Is dat leuk of is dat juist... Spannend. Ja. Heel leuk. Ja, leuk en spannend. En toen dacht ik toen kwamen die mensen eraan. Toen dacht ik, ik was ook een beetje... dit is echt pas de 3e keer dat we... En elke keer weer opnieuw. Waarom heb je hier dan mee gedaan? Omdat het heel uitdagend is. Het zijn allemaal nieuwe dingen. Hopelijk ook heel veel jong aanstormend talent wat we kunnen leren kennen. En het geeft ook extra dimensie aan het Oerolgevoel. We dachten ook, wat raar, je gaat gedeeltelijk met de bus. Ik heb nog nooit in een bus gezeten op Terschelling. Okay. Dus gedeeltelijk in een bus, gedeeltelijk fietsen. En lekker veel. Ja. Zo is het ook een schoolreisje. Het is absoluut net een schoolreisje. Ik hoorde dat ook in de bus wel heel veel mensen zeggen dat het, Ik vond het helemaal leuk. Gewoon om kleine stukjes te zien van wat er allemaal gemaakt kan worden. Ik vond de kabouters helemaal geweldig. Ja. Daar moest ik vreselijk om lachen. Die stukken zijn op zich nog niet helemaal af of zo? Nee, hè? dat klopt. Is dat niet erg? Ik hou sowieso wat meer van iets moet iets voorstellen en niet zozeer abstract zijn. Dus iets wat dan nog niet af is, dat spreekt me dan wat minder aan. Of sowieso wat abstract is of wat, Maar die kabouters vond je wel af? Ja, die vond ik wel af, ja. En zangeres Nienke Lavermans die het hier ik op Oerol. Met een lieds intiem concert in het Bostheater van Vermeeren.
Voor het eerst met een gitarist en een harpiste. After all that has been said and done, I won't ask you where you're going. Don't keep in touch, I don't miss you much, except sometimes early in the morning. Hoe gaat het met jou? Het gaat goed met mij. Ja, nou ja, leuke dingen. Op het moment leuke projecten. Zoals dit wat ik hier op Oerol doe, is mijn harpiste dus ondergang, Astrid Haring en een gitarist Bart Veenstra. Ik wil heel lang iets met harp en ben gewoon maar eens begonnen met kennismaken van wat ken je met het instrument, hoe klinkt het, mijn eigen versjes dan mooi, maar ik kom eens om wat nieuw materiaal uit te proberen, wat bestaande noemers, Engelstalig en ja, dat is wel heel leuk. Esperanza o con pena en los campos viajará. Yo he visto a la luna buena besando el cañaveral. Yo he visto a la luna buena besando el cañaveral. Ik heb dan zo'n listje, maar noemers dat je wel eens dingen opschrijft. Oh, dit is nog eens een leuk nummer om te zongen. En er staan wel een soort eigenlijk vrij duistere noemers op. Van Nick Cave, een soort is van noemers die dan aangaan hoe het moment waarop iets wat ooit leefde wie omslacht in haat en dus zelfs in moord. Eindige keer natuurlijk van die moordlieden schreeuwen. En dat vind ik wel een interessant gegeven hoe dat in de holle bij mensen soms gewoon omslaan kan en hoe dicht het dan bij elkaar uitleefde en haat. Dus daar heb ik nou een heel programma maken. Er zitten 3 moordlieden in, dus 3 moorden pleegt in het programma. En daaromheen zo'n lieden die hoe leefde gaan, hoe het leven gaan en ik hoe de dingen gaan. Dus zo. I can't get down and I won't get down and stay all night with thee. For the girl I have in that merry green land, I love her better than thee. And the wind did howl and the wind did blow, la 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 la, la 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 lee. A little bird lit down on Henry Lee. Wat is hier verder mooi? Nou, dat is dan iets dat lied ik wat komen. Zeg maar, ik ga dan net, ik wil heel graag een cd maken met de harp een grote rol spelen. Maar hoe en wat dat precies wordt en maar wat van noemers, daar wil ik eigenlijk nog even wat langer over nadenken. Dus ik kan dan net zeggen van dat is de roer hier of zo, dat weet ik nog net. Maar in ieder geval is dat wel een nijrichting die ik op wil. En dan ik weer wat de liedere versjes, intiemer sound. Ja. Elk jaar binnen de werkkeuzes en theatermakers die het wat mooitje willen maar de bewenners van Skilge. Want ja, Oerol is Oerol, toch dit eiland in haar bewenners. Noordergraaf en Detmus die verwerken verhalen van Skilges, jong en oud, in haar vaststelling Telefoon. Ik ben Wiesje, zeilmaker en ik woon op West. Hallo, ik ben Michiel Stobbe en ik woon in Lies. Ik ben Tamara Meijer en ik woon in Horen. Vrouw Zeilenmakers, Tamara en Michiel zullen zien hoe haar een bijdrage in het stuk verwerken binnen. Goedemiddag. Telefoon heet het stuk. En dat stiet symbool voor de verbindingen tussen mensen. Maar de lijn is daar. Het publiek wordt om hulp vregen. Ploeg 1 blijft hier aan de rechterkant, ploeg 2 blijft in het midden en ploeg 3 aan deze kant. Bevolg je eerst de blauwe trie. Die brengt dus naar de verhalen van de Oude Rijn. Die gaan over het delen van je gevoel en over speed. Zo blij dat ik je heb. Ja. En wat jij die ook kreeg? Dat mijn moeder zei, wat ben ik blij dat ik je heb. En wanneer zei ze dat? Toen ik 58 was en zij op sterven lag. In het begin zeiden mensen, oh, is het niet te zwaar over angst, schaamte en spijt te praten? En wij hadden zoiets van, nee, wat juist zwaar is het helemaal niet benoemen. De rede trie brengt dus naar de jonge Rijn. Tamara speelt daar oors Ikkie mee.
En hier gaat het oor schaamte. Daar schaam je je voor. Ja. Maak je veel spellingsfouten? Ja, ik heb dyslexie. En denkt u aan de etiketten. Laat niet uw schaamdelen zien wanneer dat niet nodig is. Als je eenmaal durft te zeggen, ik ben wel eens bang of ik schaam me wel eens. Heb jij dat ook? Ja, heb ik ook. Dan is het lichter. Het is er dan nog wel. Nou, het is prettiger als je met iemand over praat, want dan prop je het niet helemaal vol in je hoofd. En dat brengt u bij de angst, de scène van de jeugd. Dat was het angstmonster dat op school kwam. Waar je bang voor was, dat moest je maken als een masker. En in deze theatrale koppen binnen ook weer de verhalen van de band werd ze bang voor binnen te jaren. Is het nou ook nog angstig? Nee, eigenlijk niet. Want hij is, zeg maar, omdat je hem zelf hebt gemaakt, weet je ook dat hij nep is. Pak die lijn vast. Dan ga ik proberen verbinding te maken. Ja, let op. Ik ga bellen. Happy end. Als iedereen hem met elkaar verbindt, komt de verbinding te staan. Dank u voor het verbinding maken. Dit was Telefoon. Het is belangrijk om je te utteren. Ja, nou en of. Ouddraster Kees Roorda is theatermaker en regisseur bij The Glasshouse. Dit hier maken zij voor ooral de voorstelling Eclipse. Op het natuurtheater De Nolkes. En zo waard Aroen Sneun naar aanleiding van het stuk Eclipse het nieuwe amfitheater Nolkes Iepenen. Een theater boppen op de oude dwinger van Schielge. Onvries om Utens Kees Roorda de eer om hier als eerste theatermaker gebruik van te maken. Vrienden, ik had een droom. Een droom die geen droom was, maar een visioen. Ik droomde dat de zon was verdwenen. Dat droomde ik. De zon was dood. De oeralbezieker wordt in het stuk Eclipse een pilger die het maar zijn weens de wraad redden kan. Er is alleen nog één voorwaarde. Als het maar een diep gekoesterde wens is, gedaan met hart en ziel. Voelt u zich tot niets verplicht, u heeft tot aan de zonsverduistering de tijd. En dat is nu nog 50 minuten. Roorda en zijn acteurs maken dit stuk vanuit improvisatie. En het gaat over hoop en wanhoop. Het zijn allemaal vragen ten aanzien van het lot. Hoe gaan wij om met het lot en met de duisternis? En daar worstelen de karakters mee. Ik ben in de oorlog geboren. Heb 2 Jappenkampen overleefd en mijn ouders niet. Ik ben 2 jaar geleden beroofd in mijn eigen huis. Ik sliep en ze stond ineens aan mijn bed. Sinds die tijd reiken mijn handen voortdurend naar iets ontastbaars. Hallo Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu in het uur van ons dood aan. Nou, hij ging hartstikke dood. En toen begreep ik dat het allemaal één grote leugen is. Hoop helpt niet. Ik denk dat ik als schrijvende wijs mijn voorstellingen maak. Er is wel een idee en uit dat idee waar de voorstelling over gaat, uit die inhoud, daar ontwikkelen zich de vormen uit. Dus het is een vorm die voortdurend in beweging is. Elke dag is er op het festivalterrein Westerkijn een urenlang het live forum Koffie en Kunstkritiek. Joert is Roorda te gast. Nou, inderdaad, wat je zegt, die muziek is meer een ruimte, een mentale ruimte waarin die personages hangen. Dit is een boodschap. Jij moet een wonder verrichten. Een wonder? Jij moet het vuur van de zon bewaken. Ik? Yeah, you. Zou u uw wensfontein willen pakken en mij volgen? 3, 2, 1, 0.
De Lunatics steen ik elke keer op Oeral. Deze keer maken ze met een Amerikaans zelfskip een theatervoorstelling over een keppel apen in een bistentuin. Ochtend aan. Open de deuren. Heel in het kort is het drama over het verblijf van een stel chimpansees in de Burger Zoo in Arnhem. En de gebeurtenissen die ze daar hebben waargenomen, die hebben wij eigenlijk omgezet tot een stuk. Professor Frans de Waal heeft het boek erover geschreven, omdat er uitzonderlijke dingen gebeurden. En wij hebben dat samen met een Amerikaanse groep op het podium gezet. Er zijn van het onderzoek een aantal in leven, maar van deze voorstelling is er nog maar 1 in leven en dat is Mama. Die is inmiddels 53, zo'n heel oud chimpanseetje in de dierentuin van Arnhem. Dat is wel heel bijzonder en voor ons allemaal wel, maar voor mij dan nog helemaal bijzonder omdat ik weet dat daar staat dan aan de andere kant van de gracht staat dan ineens het karakter wat ik speel. Zij is in deze voorstelling wel echt de moeder. En de moeder ook in die zin dat ze probeert de groep bij elkaar te houden, zoals moeders dat dan proberen te doen. It is mine honor that I reconcile your friends and you. We hebben bijvoorbeeld in het begin wel echt 100% apen eerst gespeeld. Om te kijken hoe is dat om een chimp te zijn. En daarna zijn we dat een beetje gaan mengen tot, nou laat ik zeggen, 95% mens en 5% aap, wat af en toe tevoorschijn komt. Dingen zoals een moord, verraad, politieke samensweringen, maar ook empathie. En eigenlijk alle dingen die uit een klassiek koningsdrama te halen zijn, die zijn in het echt gebeurd. Dus er hoeft er niet veel aan gedramatiseerd te worden. Want hij is ook heftig, maar dan in inhoudelijke zin. En er zitten ook behoorlijk wat special effects in. Maar die zitten heel erg vast aan de inhoud. Ik vind dat persoonlijk wel heel fijn. Maar ik denk dat dit wel echt een stap is in Lunatics nieuwe stijl. Effecten met inhoud of inhoud waar effecten aan vastzitten. We waren heel bang toen we hier waren van er zitten op Oeral natuurlijk heel veel Lunatics fans. En die zijn gewend, zeker van de laatste jaren, dat het heel veel effecten zijn. Maar de reacties zijn goed, dus volgens mij moeten we gewoon lekker die koers verder varen. Regisseuse Laura van Doron die houdt van het experiment. Elke dag krijgt zij een voor haar onbekende acteur te wezen, waarmee ze dezelfde jongens nog een stikmaatje maakt. En die acteur die werd heel verneerd. Heb je aan dit moment gedacht vandaag? En is het enger dan je dacht? Valt het mee? Het had nog het meest van een theatrale blind date. Beide partijen weten net recht hoe te doen voor in de zil. En als ik achter dat ding zou staan, dan zou ik mezelf vervloeken. En dan zou ik me afvragen, hoeveel jutters bitter had ik gedronken toen ik hier ja op had gezegd. De acteur van deze joen is Rogier Schippers. Hij speelt bij het Volksoperahuis, maar hij staat nu op Oeral met afslag Eindhoven in de voorstelling De Helaasheid der Dingen. Waarom het er ja zijn in dit experiment? Ja, het is het ultieme toneelspelen op een moment. Je weet niks, je gaat er staan. Het is ook de doodsangst. Want je weet niks en het kan allemaal fout gaan. Laura! Als jij denkt dat ik het niet eng vind om hier te staan, hè? Dan ben je gek. Dan ben je hartstikke gek. Natuurlijk vind ik het eng. Natuurlijk vind ik het eng. Super eng. Super eng. Maar ja, het is wel de pure vorm van theater maken. Ja, het is heel naakt. En dat is correct wat Laura wil. Acteurs de kans aan haar een helendal oor te jaan op het moment.
Maar waarom wil zij net in het voor weten wat haar opponent is? Die acteur weet niet wat er gaat gebeuren, dus ik vind het dan wel zo eerlijk dat er voor mij ook een onbekend element in de voorstelling zit. Want anders, ik wil wel dat het een uitwisseling is, dat we ons allebei overgeven aan het onbekende, zeg maar. Dus, en ik ben misschien een beetje masochistisch, licht. Dat kan het ook zijn. Ik vind het zo zwaar, dit ook hier. Echt, ja man. Het is echt niet makkelijk voor mij, hoor. Nee? Zie maar even elkaar. Ja, maar dan niet erotisch, maar meer vaardig. Ik vind als je mensen vrij laat improviseren, dan krijg je vaak een beetje amorfe, de lama's-achtige toestanden. Dus ik heb juist vrij strak parcours lopen ze af, maar ik hoop dat binnen dat strakke parcours, dat juist omdat ze een soort van beperkt worden door mij, dat ze binnen die beperking zich veilig voelen en dat zichzelf laten zien. En dan vraag je zo aan mij, wie ben ik nu? En dan zeg ik wie je bent. En dan raak je daar enorm door geïnspireerd. En dan doe je een explosie van vrijheid. Waarbij je de kerk en het publiek heel laat. En jezelf ook. Vraag maar, wie ben ik nu? Wie ben ik nu? Sartre. Yes! Yes! Sartre! Ja! Ja! Yo! Sartre! Het einde is heel spannend. Omdat ik dan dus zelf overgeleverd ben aan hun grillen. Ik vond het heel verrassend. Heel leuk. En spannend. En mooi. En ontroerend. Ja, geweldig. Ja, ik had na 10 minuten de cirkel wel door. Ik vond het heel knap bedacht en gedaan. Dit weer alweer. Voor u zit Oerl erop. We bedanken alle mensen die meewerken hebben aan dit programma. Vooral ik als gasten. Nog een dag. En daarvan door uw collega's van het NIJs Mandy in het verslag. Bedankt voor het zien en tot een andere keer.